Ja, ik vind snet weer, hondenweer is het. Er is niks aan. Ja, het is een beetje koud, maar verder valt het wel mee. Regen en nog eens regen. Voor de natuur van belang, maar is het grondwaterpeil inmiddels hoog genoeg? Ja, we zijn lekker nat geworden inmiddels. Er is voldoende regen gevallen, zou je zeggen. Maar voor natuur en grondwater is het fijn als het nog even een beetje doorregent de komende tijd. Weer online berekende landelijk de neerslag en de teller staat op min 70 mm. In de winter bouwen we in ons land een neerslagbuffer op. Dat zou normaal gesproken liggen op de 200 mm in de plus dus. Het mag nog even regenen. Dus we hebben nu 4 maanden gehad met flink wat regen, normale hoeveelheden. Maar dat is nog niet voldoende om de hoeveelheden die we de vorig jaar tekort zijn gekomen weer aan te vullen. Maar goed, als dit een normale zomer wordt en de kans erop is groter dan dat het zo'n droge zomer wordt als vorig jaar, dan is er verder niet een groot probleem te verwachten dit jaar. Ja, dat vind ik een lastige uitspraak. Het kan maar zo zijn dat we toch ook weer een extreem droge zomer gaan krijgen. Dat weet je niet precies. In de loop van de lente hebben we meer gegevens en dus ook wat meer duidelijkheid. De zomer blijft gissen nog, maar wat er nu gebeurt is te verklaren. De ene na de andere storing wordt onze kant op gestuurd. Dit is dan op 5,5 kilometer hoogte, maar dat stuurt wel al dat weer aan. Ja, dit houdt nog een tijdje aan, opvallend lang al, dat we sinds een week al dit weer hebben. En pas volgende week, vanaf dinsdag, krijgen we de zon te zien en wordt het rustiger weer en droger. Nog een paar dagen regen dus. Nog even volhouden. Dat het volgende week vrijdag lokaal 20 graden wordt. En dan schijnt de zon.